Pier en Marieke jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. De badkuip. Hé Marieke, ik zou echt wel eens naar een onbewennen eiland willen. Hoe doorst? Correct als je een paken. Doet er vertelde van doet er nog piraat wie en op een onbewennen eiland ziet. Ja, leuk. Maar je bent geen onbewennen eiland. Jawel, ik weet wel niet. Waar dan? In het park, in de Grote Viever. Daar leidt een eilandje min in. Ja, dat wist toch wel? Ja, ja. Dat is een onbewennen eiland. Maar hoe is dat komen? Varren, Vader? Bij mij? mij een vlot. We kennen wel een vlot meidje. Dan varen wij naar het eiland. Daar had nog nooit in West. Dat is lekker spannend. Misschien zit er echt wel een oeri-boeri. Toch net zo flauw. Volgens mij bouwen we eerst een vlot. Oké, maar wat hebben we nodig? Hout. Wij gaan nog wel wat oren planken. En touw. En Er moet echt wat onder. wat bedoelst? Onder het vlot. Oh, droog het net. Oh ja. Olievetten of zo. Of, hoe jitten die dingen? Toen nou, jerrycans. Van die plastic dingen. Wist wel? Ja. Hey, wist werd een hoop van die dingen liggen? Bij de oude garage hier verderop. Kom mij. Ja. Er liggen altijd een hele berg. Ik ken die man van de garage wel. Douwe de Vries. We vregen gewoon dat wij een peer gaan maaien. Domme. Douwe de Vries hier eerst een autogarage, maar die is al lang dicht. De oud man had een ongeluk gehad en hij kon net zijn best meer rennen. Hij wenne er nog vol en hij broek de garage ook nog, maar nou was zijn hobby. Oude apparaten slopen en nieuwe dingen uitvinden. Hij is altijd on het knutselen. De garage door stiet iepen. Pier en Marieke kunnen zo naar binnen te stappen. Meneer, mij wij wat vregen? Nou, waar hebben we daar? Pier en Marieke, ik dacht. Steeds maar douwen, jongen. Ja, dat meneer vindt ze raak linken. Vertel het eens. Moet je mijn auto keepje? Nee, maar de boeten achter de garage, daar is een lege plastic ding. Jerrycans, die blauwe. Ja, ik weet wat bedoelst. Mij we daar een peer van ha? Oh, hey, ja, wel jongens. Die mij hem alle jaar wel meenemen. Ik ben blij dat ik kwijt ben. Oh, dank u wel. Maar als ik vraag je mij, wat ben je hem er mij van doen? Wij bouwen een vlot. Zo, een vlot. En waar stel de reis heen? Naar het onbewennen eiland. Een onbewennen eiland, ik dacht. Zoek ik wel heen willen. Kijk net mij. Het wordt maar een lieds vlot. Te lieds van jou, denk ik. Spittig. Wat had er in die ding zitten? In die sherrykens? Ja, wat zit er in sherrykens? Sherry vanzelfs. Ja, je mag het net verder vertellen, ja. Het moet geheim blijven. Opraad. Maar mijn vrouw drinkt een hele soort sherry. Nou, succes ermee. Heb je voor zwemdiploma's? Jawel, ja. Mooi. Maar wacht eens. Je wil een vlot bouwen, hè? Nou, wat me nou in het zin komt. Hierachter leidt ik nog een oud badkuip. Die kan ik wel krijgen dan hem voor een boord. Oh, dat is zo mooi wezen. Ja, ben we niet gekleerd. Ja, man. Maar hoe krijgen we daar een mast op? En een zeil? Je moet een zielen? Ja. Oh, dat zal net afvallen. Ik net mijn vlot trouwens. Nee, ik weet wel wat betters. Ik ga hier nog een heel oud boetenboordmotor staan. Ik doe er niet meer mee. Verkeerpje wogem ik net. Daar is het te min voor. Als we dat nou eens achter die badkuip hangen, dan kon je hem om raak varen. Hoe liep het je hem dat daar? Ja. Machtig. Nou, look je hem die badkuip daar maar even uit de stikkels, dan haal ik het motorkop. Yes.
Pier en Marieke binnen uit de schroeven. Nou haar ze azen een boot met een motor. Waar hier dat tocht? Ze loeken de badkuip naar de onderwal uit en scoren hem op het gasveldje naast de garage. Douwe komt al gauw onkreupelen met de motor. Het is maar een heel licht motorke, heel ouderwets. Maar alles zit er nog op en aan. Met een blokje hout slaagt het haar om de motor achter op de badkuip vast te maken. Er zit zelfs nog een beetje benzine in. Nou. Tja. Ik zal hem even uitlezen hoe het werkt. Benzinekraan iepen. Net vergeten, want hoor doet er het net. Dan loek je hem dit hendeltje uit, dus de choke. En dan om het touw loeken. Als het motor draait, druk je hem de choke weer in. Simpel net? Dat maar een keer, Pier, dan wist het. Oké. Benzinekraan. Choke. En lukken. Hij doet het! Woehoe, machtig! En als dit indrukst, giet er weer uit. Hij moet dan net droog draaien. Maar je hebt nou zien hoe het moet, hè? Ja. Ja. Wanneer willen de ontdekkingsreizigers voort? Morgen, dan hebben we de hele middag vrij. Ja, mooi kind wel. Maar hoe krijgen wij de badkuip bij de fever? Hij met een karre of zo wat? Nee. Wacht eens. Ik geloof dat ik nog wel een onderstel heb van een bennewijn. Ik zal het wel even opzieken, Joen. Hij kan je vannacht nog wel steen blijven, dan hel je hem morgen maar op. Goed? Ja, goed. Bedankt, Douwe. Bedankt. Het is een warme joen. Na het eten maaien Pier en Marieke nog eventjes boeten boatje. Maar van boatje komt net zo volle. Ze dagen oors neer als plan betinken van wat ze alle hier wel net maar die boot dwang kennen. Wist wat dus mem niet eens onder in zei? Dat ik in bad moest. Ze voelde dat ik net zo fris me uitzeg. En wist wat ik dus zei? Ik ging mooi wel in bad. De hele middag. Dat is een goeie. En mocht het? Ja, graag, zei ze mem. Nou, ontmoen, hè? Ja, onmoon. Hoi.